Dank u
In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. Neemt u plaats, u allen van harte welkom. Een bijzonder woord van welkom aan de nabestaanden van de Heer Paul Meulenberg, hoe wij vanochtend de 6 wekendienst vieren. Ook een bijzonder woord van welkom aan de vrijwilligers van de stichting TIBA, die samen met het gemengd zangkoor Sint Cecilia deze Eucharistieviering zullen gaan verzorgen in het kader van het passieverhaal dat vanavond ook weer hier in de kerk ten gehore wordt gebracht en te zien is. Vandaag viert de kerk ook de gedachtenis, het feest van het heilig sacrament. Jezus die bij ons blijft onder de gedaante van brood en wijn. Hij die voor ons zijn lichaam geschonken heeft aan het kruis, hij die voor ons zijn eigen bloed heeft vergoten, hij blijft tot ons komen, iedere keer opnieuw wanneer we hem mogen ontvangen in de heilige communie. Laten we nu naar het openingsgedicht gaan luisteren en ik wil Aniek uitnodigen om naar voren te komen. Beste lui, hier allen aanwezig. Heel dikst denk me, als het gevraagd wordt, ik ben nu bezig. Toch is dat niet immer de juiste manier. Want het blik gaat samen doen, geeft veel meer plezier. En dat niet alleen, het is ook nog schoon, als men het voor elkaar kan doen. Maar we halen ook veel kracht uit ons geloof. Al zegt de ene al eens dat het voor hem niet hoeft. Maar niet iedereen gaat door in wet. Want het voor elkaar over hebben, dat is het wat van binnen zit. Maar is hem gaat als in een strank, dan is heel deks kerstjes brennen de eerste gang. Vroeger was zich ongerein te helpen gans normaal. Alle wielen wordt gauw gedacht, dat is me egaal. Maar elkaar helpen zit toch wel in ons bloed. Want een mantelzorger geeft de kranke moed. De vrijwilliger is in ons land niet meer te missen. Veel wat zonder hun niet meer gaat. Dat realiseert men zich meestal ja niet. Verenigingen kennen ook niet zonder samenspel of zonder lui. Ook voor de vereniging is het niet nu. Dat de leden het spel bepalen, gewoon om ergens te komen. Al moeten daarvoor soms moeilijke beslissingen worden genomen. Daarom, samenwerken staat dan ook hoog in ons vaan of vlag, zo wie men zegt. Als men gaat voor een andere overheid. Wordt gewaardeerd, dat geeft moed. Alleen de gedachte al, wat tijd dat goed. Ik hoef niks meer uit te leggen. En ik wil het dan ook zeggen. Help mekaar. Denk niet, ik heb geen tijd. Het groot gevoel bij helpen, wat dan naar boven komt, wordt me zo gauw niet kwijt. Daarom, ons motto is en blijft samen. En ik sluit mijn gedicht nu met een christelijk amen. We zijn grote en kleine mensen met grote en kleine fouten. Het is ook belangrijk dat we iedere keer aan God en elkaar om vergeving vragen. Ik wil Laura Kleven uitnodigen om namens ons de schuldbelijdenis te bidden. Als onze leven Heer een Limburger wordt, vroeg ik hem in het plat, dat gevregel van de lu, werd je dat niet zat? Al dat gemekker en gestechel over land, geld en macht, kent je dan niks op vinden, of heb je er intussen al gaat bedacht? De wereld is zo groot, de mens ook gern zo klein. Je hebt de wereld zo gemaakt, dat er plaats genoeg is voor iedereen. Toch zijn de lui nooit tevreden, willen altijd een beetje meer, zijn voor de duivel niet meer bang, nog niet meer voor ug, ons leven Heer. Als je er een beetje plat verstaat en als het even scheidt, laat de mens dan inzien. Rijkdom is, als men zich versteekt. Mogen de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden naar het eeuwig leven. Amen.
Laat ons bidden. God, die ons in dit wonderbaar sacrament de gedachtenis van uw lijden hebt nagelaten, wij bidden u, geef dat wij de heilige geheimen van uw lichaam en bloed zo eren, dat wij de vrucht van uw verlossing voortdurend in ons ervaren. Gij die leeft en heerst met God de Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Amen. Gunt van de Loester naar de eerste lezing. Ik nodig ouderen u uit om de eerste lezing te komen lezen. Uit de profeet Hosea. We willen de Heer lief hebben, ons inspannen om hem te kennen. Zo zeker als de dag in de lucht komt, laat hij zich zien. Komt hij over ons als de regen, zoals de voorjaarsregen die de wereld laat drinken. Wat moet ik met u aanvangen, Ephraim? Wat moet ik met u aanvangen, Juda? Uw vroomheid is als de morgennevel, als de dauw der vreugende morgen verdwijnt. Daarom heb ik op u ingeslagen door de profeten. Heb ik ten dood gebracht door de woord van mijn mond. Mijn oordeel bruk als door het leeg. Want vroomheid wens ik, geen offergaves. En leefde voor God meer dan brandjeoffers. Dat is het woord van de Heer. Gaan we luisteren naar de tweede lezing. Uit het boek Deuteronomium. In die dagen sprak Mozes tot het volk: Blijf denken aan heel die tocht van 40 jaar, die de Heer uw God u in de woestijn heeft laten maken. Hij heeft u toen vernederd en op de proef gesteld, om uw gezindheid te leren kennen. Hij wilde zien of ge zijn geboden zoudt onderhouden of niet. Hij heeft u vernederd en uw honger laten lijden, maar u ook het manna te eten gegeven, wat gij nog uw voorvaderen ooit hadden gezien. Hij wilde u daardoor laten beseffen dat de mens niet leeft van voedsel alleen, maar van alles wat uit de mond van de Heer komt. Denk aan de Heer uw God, die u uit Egypte, het land van slavernij, heeft geleid. De Heer die u door die grote en verschrikkelijke woestijn heeft geleid, vol giftige slangen en schorpioenen, door dat dorstige land zonder water. Die uit de keihartse rots water voor u liet springen, die u in de woestijn het manna te eten gaf, dat uw vaderen nooit hadden gezien. Woord van de Heer. Gaan we nu luisteren naar het Halleluja uit het Passieverhoor. Day.
die plannen heel, maar heel die lief zingt volop. Halleluja, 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 halleluja. Wat mörke, niks dat meer is zo wie het eens geweest is. Een lach, een troon, verdrietelijk, de dag van gisteren komt niet terug, maar daarom van die zielen, halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. De Heer zij met u. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. In die tijd zei Jezus tot de menigte der Joden: Ik ben het levende brood uit de hemel is neergedaald. Als iemand van dit brood eet, zal hij leven in eeuwigheid. Het brood dat ik zal geven, is mijn vlees ten bate van het leven der wereld. De Joden geraakten daarover met elkaar aan het twisten en zeiden: Hoe kan hij ons zijn vlees te eten geven? Jezus sprak erop tot hen: Voorwaar, voorwaar, ik zeg u, als gij het vlees van de mensenzoon niet eet en zijn bloed niet drinkt, hebt ge het leven niet in u. Wie mijn vlees eet en mijn bloed drinkt, heeft eeuwig leven en ik zal hem doen opstaan op de laatste dag. Want mijn vlees is echt voedsel en mijn bloed is echte drank. Wie mijn vlees eet en mijn bloed drinkt, blijft in mij en ik in hem. Zoals ik door de Vader die leeft gezonden ben en leef door de Vader, zo zal ook hij die mij eet leven door mij. Dit is het brood dat uit de hemel is neergedaald. Het is niet zoals bij de vaderen die het manna gegeten hebben en niettemin gestorven zijn. Wie dit brood eet, zal een eeuwigheid leven. Woord van de Heer. Gezond eten heeft vandaag de dag een hoge waarde. Het zou het liefst biologisch, vers en uitgebalanceerd moeten zijn. Sommigen zweren, zoals ik zelf ook, bij vegetarisch. Kookshows op televisie zijn populair, kookboeken floreren, met voedingssupplementen kunnen goede zaken worden gedaan. Men hoopt daarmee een langer en gezonder leven te bereiken. Het vermogen om te genieten is een belangrijke levenswaarde geworden. De generatie na de Tweede Wereldoorlog was blij als ze enigszins verzadigd waren en zich af en toe iets stevigers konden veroorloven. Mensen zijn ook veel eisender geworden als het gaat om geestelijk voedsel. De verscheidenheid aan media biedt een overweldigend aanbod van geschriften, culturele ervaringen en entertainment. Daarnaast is er een rijk aanbod aan spirituele zaken.
We zijn ons ervan bewust, de mens leeft niet alleen van brood. De rijke schat aan religies is dankzij globalisering voor iedereen toegankelijk geworden en heeft velen op ontdekkingsreis gestuurd. Is dat genoeg? Maakt het ons verzadigd? Op deze feestdag werd ons een passage uit het evangelie van Johannes voorgelezen, waarin Jezus wijst op het voedsel dat volgens hem alleen de mens kan verzadigen. Voorafgaande aan deze uitspraak van Jezus is het verhaal van de wonderbaarlijke broodvermenigvuldiging te lezen in de Bijbel. Iedereen die erbij was, kon zoveel eten als hij wilde. Velen van hen waren eindelijk weer eens verzadigd, want hun dagelijks leven was vrij karig. Ze zouden Jezus graag tot koning hebben gekroond. Dan zouden ze altijd genoeg te eten hebben gehad. Jezus verbond echter een andere bedoeling aan zijn wonderlijke, baarlijke tekenen. Hij wilde wijzen op het voedsel dat God zelf ons aanreikt. Wie zich daarmee voedt, zal niet langer honger hebben en zal er niet alleen lang, maar zelfs eeuwig van leven. Het brood dat uit de hemel is neergedaald, is anders. Wie daarvan eet, zal niet sterven. Ik ben het levende brood uit de hemel is neergedaald. Wie van dit brood eet, zal eeuwig leven. Het brood dat ik zal geven, is mijn lichaam dat ik geef voor het leven van de wereld, zegt Jezus. In deze toespraak anticipeert Jezus op wat later pas begrepen zal worden door latere gebeurtenissen. Op de avond voor zijn dood neemt hij brood en wijn, zegent ze en geeft ze aan de apostelen met de woorden: dit is mijn lichaam dat voor jullie gegeven wordt en dit is mijn bloed dat voor jullie vergoten wordt. In het brood en in deze wijn ziet hij zijn hele leven samengevat. Hij heeft volledig geleefd voor het koninkrijk van God. Hij heeft volledig geleefd om de wil van zijn Vader te doen en heeft zich daarvoor uitgeput. Zoals zij van het brood eten en van de wijn drinken, zo wil hij in hen zijn en in hen blijven leven. Zijn overgave van het leven zal de volgelingen werkelijk verzadigen. Het bijzondere van de christenen is dat ze voor elkaar willen leven. En niet alleen ieder alleen zijn eigen levensgeluk zoekt, maar dat iedereen zich ook voor anderen inzet. Natuurlijk, sommigen doen het halfslachtig of zelfs alleen voor de show, maar het doel is duidelijk. Er voor elkaar zijn, zoals Jezus er voor anderen was. Ze ontvangen en verwachten de kracht hiervoor van God. Ze vertrouwen erop dat Hij hen daarbij niet alleen laat en dat Hij dit mogelijk maakt. Op zondag 25 juni trekken we hier in Nieuwstad door de straten om de hele wereld op deze schat van geloof attent te maken en God te bedanken voor alle mensen. Dat doen wij door het houden van de sacramentsprocessie. De afgelopen jaren is er een heftige discussie ontstaan over in hoeverre religieuze symbolen in de openbare ruimte getoond mogen worden. Ik vind het erg belangrijk dat datgene wat het geloof ons schenkt openbaar ter sprake wordt gebracht en zichtbaar wordt gemaakt. Daarom ben ik er dankbaar voor dat Tiba het passieverhaal aan mensen van onze tijd op een moderne wijze presenteert. In onze samenleving is het vanzelfsprekend geworden om reclame te maken voor van alles en nog wat. Voor voedsel bijvoorbeeld, voor medicijnen. Tijdens verkiezingsprogramma's wordt ook reclame gemaakt voor ideeën en programma's van deelnemende politieke partijen. Wat iemand daarvoor kiest, want wat iemand daarvan kiest, is aan hemzelf. Belangrijk is dat alles wordt aangeboden. Moeten wij als christen niet kunnen laten zien wat ons heilig is, wat ons voedt, wat voor ons de sleutel is tot een goed leven? We moeten oppassen dat we religie niet in die zin tot een privé-aangelegenheid verklaren en dat religie alleen nog maar in besloten ruimtes mag worden beoefend. We hoeven niet bang te zijn
voor de concurrentie van andere religies, zolang we overtuigd zijn van de kwaliteit van ons eigen aanbod. Maar het heeft wel productonderhoud nodig. Minstens even belangrijk als het openlijk tonen van wat heilig is voor ons, wat ons voedt en wat we de mensheid te bieden hebben, is het inoefenen en beoefenen van de houdingen die we publiekelijk prijzen. In elke Eucharistieviering vieren we de overgave van Jezus, wordt zijn overgave aan het kruis present gesteld, mogen we hem ontvangen om kracht te krijgen voor het leven. Hij wordt een stuk brood voor ons. Hij wil met ons door het leven gaan. Hij geeft ons een zending en voedt ons om deze zending ook waar te kunnen maken. Hij komt daadwerkelijk tot ons, zo geloven wij, onder gedaante van brood en wijn. Zoals al door de eeuwen heen ook in vele eucharistische wonderen is aangetoond. Laten we hem waardig gaan ontvangen en belijden we nu samen ons geloof. Gaan we daarvoor staan. Geloof hier in enge God, der Vader is van ons allemaal, van de hemel en van de wereld. Geloof er in Jezus Christus, zijn Zoon, der uit de hemel tot ons gekomen is, om ons te bevrijden en der daardoor onze verlosser is. Geloof er dat hij mens is geworden door de Heilige Geest uit de Maagd Maria, dat hij gewoond had onder ons en het leven is begos. Geloof je dat hij geleden had en aan het kruis is gestorven? Geloof je dat hij na 3 dagen is opgestangen en weer onder ons leeft? Geloof je dat hij op het eind van de wereld weer terug zal komen? Gelooft er in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk? Gelooft dat hij ons de zang vergiet en dat we allemaal zullen opstaan uit de dood? Dan willen we nu ook samen tot onze eer gaan bidden. Laten we bidden tot God, die in de woestijn zijn uitverkoren volk het manna heeft gevoed, en ons nu het lichaam en bloed van zijn Zoon tot spijs en drank geeft. Voor het lichaam van de kerk, dat zij die eten van het ene brood, altijd de eenheid onder elkaar mogen bewaren. Leven Heer, we bidden u, verhoor ons. Voor allen op de wereld die honger lijden, dat er in hun nood mag worden voorzien en niemand gebrek lijdt. Laat ons bidden. Heer, Onze God, we bidden u, verhoor ons. Voor christenen die zijn vervreemd van de zondagse Eucharistie, dat zij dit sacrament samen herontdekken, als bron van hoogtepunt van hun leven. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. dank u. Voor onze parochiegemeenschap, dat door ons allen inzet de wekelijkse Eucharistie het geestelijke centrum is van ons gemeenschapsleven. Laat ons bidden. Heer onze God, bidden u. Voor het herstel van de vrede in de Oekraïne, Lot ons benen. Bidden wij voor de overleden onze parochie, uit onze parochie waarvoor ons gebed is gevraagd. We bidden voor de heer Jos Poesman uit Mariaveld. We bidden voor de heer Leo Slangen uit Roosteren, dat ze mogen rusten in vrede. Laat ons bidden. Bidden wij voor de intenties waarvoor we deze heilige mis aan God opdragen. Als 6 wekendienst voor Paul Meulenberg, als jaardienst voor overleden van de familie Smeets-Rijnen, als jaardienst voor ouders Willem Sabelkoel en Elena Smeets,
Als jaardienst voor Paula Sabelpoel-Widdershoven, als jaardienst voor Joos Meets, als jaardienst voor Adrie Collet. We bidden voor Frans Goossens en Miep Metz, voor ouders Schenk Hansen en Elisabeth van den Berg, voor Michel Meulenberg, voor de leven en overleden leden van de Stichting Tiba en vrijwilligers van het Passieverhaal, voor Harry Selten en Truus Stelten Wouben bij gelegenheid van de verjaardag. Dat allen die overleden zijn, nu deel mogen hebben aan de hemelse vreugde bij de Heer, laat ons bidden. Almachtige, eeuwige God, uw Zoon is het levende brood uit de hemel is neergedaald. En wie dit brood eet, zal leven in eeuwigheid. We bidden u, geef ons te alle tijden van dat brood en schenk ons het eeuwige leven door Christus onze Heer. Amen. We maken nu het altaar gereed en u vindt ook de collecte plaats en we kunnen tevens gaan luisteren naar het offerandelied dat Chantal zal zingen. Bid, broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Heer, wij bidden u, schenk uw kerk genadig de weldaad van de eenheid en de vrede, waarvan in het mysterie van de Eucharistie deze offergaven een teken zijn, door Christus onze Heer. Amen. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige, eeuwige God,
om recht u aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken altijd en overal door Christus onze Heer. Hij, priester bij uitstek die in eeuwigheid blijft, heeft gezegd hoe zijn offer moet voortleven. Hij heeft zichzelf aan u opgedragen als offer voor onze verlossing. Ons heeft hij bevolen voortaan het offer aan te bieden om hem te gedenken. Als we dan eten van dit lam dat voor ons is geslacht, worden we geestelijk sterk. Als we drinken van zijn bloed dat voor ons is vergoten, worden we innerlijk rein. Daar met alle engelen, machten en krachten, met al die staan voor uw troon, loven en aanbidden we u en zingen u toe vol vreugde. Op bladzijde 278 van de kerkboeken vindt het Eucharistisch gebed. 278. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gaven met de dauw van uw heilige geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het zijn leerlingen met deze woorden: Neemt en eet hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk,
sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem zijn leerlingen met deze woorden: neemt deze beker en drinkt hier allen uit. Want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en we belijden tot ge wederkeert dat gij verrezen zijt. Zijn dood en verrijzenis indachtig God, bieden wij u aan het levensbrood en de kelk van het heil. We danken u dat gij ons waardig vult om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij in het lichaam en bloed van Christus en wij smeken u, dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk verspreid over de hele wereld, dat er liefde volkomen wordt, één heilig volk met Franciscus onze paus, en Harry onze bisschop en Everhard de hullebisschop, en allen die heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters, die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis, die alle gestorvenen dragen we op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat we tezamen met de maagd Maria, de moeder van Christus, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen, met de heilige Johannes de Doper en met alle heiligen, die hier eens leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden het eeuwig leven lachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Bidden we samen het gebed dat Jezus ons zelf gegeven heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij gesteund door uw barmhartigheid vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust. Hoopvol wachtend op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Jezus Christus, ik heb uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. De vrede des Heeren zij altijd met u. Wens elkaar de vrede op elkaar een hand te geven of vriendelijk naar elkaar te knikken.
Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heeren. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek slechts één woord en ik zal gezond worden.
Laat ons bidden. Heer, wij danken u omdat gij uzelf gegeven hebt, uw lichaam en uw bloed. Wij vragen u, leer ons verstaan dat gij midden onder ons wilt blijven en dat wij wat wij doen tot uw gedachtenis, beginnenis van het gastmaal in de eeuwigheid. Gij die leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. Amen. Aan het slot, voordat we naar het slotlied gaan luisteren, wil ik iedereen bedanken. Danken aan de vrijwilligers van Tiba voor uw bijdrage. Dank aan het koor. Bijzonder ook dank dat Tiba überhaupt dat passieverhaal hier te tonele heeft willen brengen, hier in Nieuwstad. We moeten als christenen die blijde boodschap, die boodschap van Jezus Christus, de wereld indragen. En ook op een moderne wijze kan dat geschieden zoals jullie zelf hebben aangedood met dit prachtige spel dat vanavond om 7 uur weer hier in de kerk te zien is. U allen wens ik voor zometeen nog ergens een cool plekje toe en een mooie, gezegende zondag. Voor de zegen gaan we nu luisteren eerst naar het slotgebed, naar het slotliedje Limburg alleen. Oh
U allen nogmaals een hele mooie zondag gewenst en aan de vrijwilligers van TIBA voor vanavond weer een hele mooie uitvoering toegewenst. Het zal zeker lukken. Vragen wij om Gods zegen. En na de zegen nodig ik Bas Stelten uit voor het dankwoord. De Heer zij met u. Zegen u de almachtige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Gaat nu allen heen in vrede. Blijft u even zitten. Namens de organisatie van het Passieverhaal en Stichting TIBA wil ik u allemaal hartelijk danken voor uw aanwezigheid hier in de Johannes de Duiperkerk deze morgen. Natuurlijk een speciaal dankwoord aan Dijke Lovenberg, de lector, de acolyten van deze ochtend en beide kosters en natuurlijk onze eigen lezers. En wat is deze schone zondagmorgen zong er schone Limburgse muziek van ons eigen geweldige Nieuwstadse koor Sint Cecilia onder leiding van mevrouw Voesten en begeleid door gastorganist de heer Gijzen. En natuurlijk ook dank aan de talenten van het Passieverhaal, Paul Bekkers, Chantal Klaassen, Kiki Severins en Joey Mols, begeleid door niemand minder als onze eigen pianiste Helene Jennis. Rest mij alleen nog allemaal te bedanken voor uw aanwezigheid en voor de bezoekers en gasten van vanavond onze slotvoorstelling alvast veel plezier en voor u allen een schone zondag. En mag ik dan nu vragen voor een groot applaus voor ons koor en onze solisten.